Wat fijn dat je vandaag terug bent bij de dagelijkse overdenking van Joyce Meyer. Want hoe je het ook doet, tijd nemen om in Gods aanwezigheid te komen is altijd het beste. Jouw overdenking voor 21 november. Behaag God en behaag geen mensen. Het Bijbelvers voor vandaag staat in Galaten 1 vers 10. Probeer ik nu mensen te overtuigen of God? Probeer ik soms mensen te behagen? Als ik dat nog altijd zou doen, zou ik geen dienaar van Christus zijn. Ben jij die persoon zoals God je geschapen heeft, of leef je om mensen te behagen? Volgens dit Bijbelgedeelte is het Gods wil dat we Hem behagen door te zijn die Hij wil dat we zijn. Als je ervoor kiest om diegene te zijn zoals God je geschapen heeft, uniek en anders dan iedereen, dan kun je kritiek verwachten. Het zal niet altijd makkelijk zijn hiermee om te gaan, maar je zult jezelf tekort doen als je tegen je eigen overtuiging ingaat. Weet je, het volgen van de massa, terwijl je in je hart weet dat God je een andere kant op leidt, is een reden waarom mensen er nooit in slagen om zichzelf te zijn. Ik wil je aanmoedigen om in actie te komen en diegene te worden zoals God je geschapen heeft. Sta niet toe dat je eigenwaarde wordt bepaald door hoe iemand anders met je omgaat of hoe iemand op je reageert. Heb het lef om anders te zijn en ga goed met de kritiek om. Onthoud dat God je accepteert en dat Hij je lief heeft. Hij heeft je geschapen met een reden en jij hebt iets speciaals te geven. Tot slot, wil je met mij meebidden? Heere God, ik wil niet proberen mensen te behagen. Ik heb het lef om anders te zijn. Ik wil met uw gunst leven en zijn zoals u mij geschapen heeft. Amen. Fijn, hè? Even stil zijn en luisteren naar een overdenking? Houd je vast aan Gods woord. Tot morgen. Mocht je anderen ook willen attenderen op deze podcast, abonneer je dan op ons kanaal en stuur deze overdenking door aan iemand die vandaag een bemoediging kan gebruiken. Alvast bedankt.